In het Sint Vincentius ziekenhuis werd vanmorgen het officiële start zijn gegeven voor de Nationale Borstvoedingsweek. Deze wordt tot en met 7 augustus herdacht in meer dan 100 landen en heeft als doel borstvoeding en de gezondheid voor baby's over de gehele wereld te stimuleren. Een thema voor dit jaar is borstvoeding, een sleutel tot duurzame ontwikkeling. SWZ-directeur Manoj Hinduri wees er in zijn toespraak op dat borstvoeding en ziekenhuizen samengaan. Doordat er baby's worden geboren en vrouwen moeders worden, brengt dat een verantwoordelijkheid met zich mee. Een pasgeboren baby heeft voeding nodig om te groeien tot een volwaardige burger in deze samenleving. En daarom kunnen wij niet genoeg blijven benadrukken dat goede borstvoeding aan het begin bijdraagt aan de economische groei van het land. Ziekenhuizen hebben een speciale plek binnen het aspect van borstvoeding voor baby's. Want om dit te stimuleren is al in 1991 het Baby Friendly Hospital Initiative ontwikkeld door de WHO en UNICEF. De kern van zo'n Baby Friendly Hospital is dat borstvoeding op alle mogelijke manieren wordt gepromoot. Ik zal een paar noemen en ik ben geen deskundige, maar ik heb ze wel goed gelezen. Enkele aspecten bijvoorbeeld. Een duidelijk beleid. Ziekenhuizen moeten een duidelijk beleid hebben ten aanzien van borstvoeding. Ziekenhuizen moeten hun personeel trainen in de uitvoering van dit beleid. Ziekenhuizen moeten zwangere vrouwen en aanstaande moeders voorlichten over de voordelen van het gebruik van borstvoeding of het borstvoeden geven. Ziekenhuizen moeten ervoor zorgen dat moeders gelijk na de geboorte van hun kind geholpen worden om die borstvoeding te geven. Pasgeborenen moeten geen andere voeding krijgen dan borstvoeding, tenzij het op medische indicatie anders wordt bepaald. Ziekenhuizen moeten ervoor zorgen dat moeder en kind dag en nacht bij elkaar op een kamer mogen blijven. U hoort het, een baby-friendly hospital moet aan een heleboel voorwaarden voldoen. Het zijn er 10, om precies te zijn. 10 criteria rondom borstvoeding. En, dames en heren, het is niet makkelijk voor ziekenhuizen om aan al deze voorwaarden te voldoen. En we kunnen niet voor onszelf bepalen of we daaraan voldoen. Dat zal door een externe toetsing bepaald moeten worden. Dus u ziet er veel werk voor ziekenhuizen om een baby-friendly hospital label te mogen hebben. Aldus Manoj Hinduri, hij zet een belangrijke stap voor het ziekenhuis en kondigde aan het babyvriendelijk initiatief te willen ondertekenen. Hij riep de initiatiefnemers op de voorbereidingen tot het tekenen te treffen. Naar zijn mening zouden alle ziekenhuizen dit initiatief moeten ondertekenen. UNICEF-vertegenwoordiger Marianne Vlag zegt dat wereldwijd 77 miljoen pasgeboren baby's niet aan de borst worden gelegd. Dat is ongeveer de helft van het aantal geborenen. Die eerste borstvoeding, ook wel colostrum genoemd, is zo rijk aan voedingsstoffen en is het allereerste vaccin dat wij aan baby's kunnen geven. En, zoals wij hoorden van de vorige spreker, het is gratis. En het is het begin van de beste levensstart van onze pasgeboren baby's en een belangrijk onderdeel van Early Childhood Development. Vandaag, 1 augustus, markeert de eerste dag van de Wereldborstvoedingweek. Een jaarlijks terugkerende activiteit, welke het cruciale belang van het bevorderen van de borstvoeding belicht. En dit jaar is het thema borstvoeding een sleutel tot duurzame ontwikkeling. Borstvoeding kunnen we, zoals we ook net hoorden, in verband brengen met de meeste van de 17 Sustainable Development Goals. En ik noem er ook een paar. Borstvoeding staat direct in verband met SDG 2 en 3, die over honger, gezondheid en welzijn gaan. Bovendien zijn kinderen die in de eerste 6 maanden alleen borstvoeding krijgen, minder vaak te dik en is er ook minder kans dat ze als volwassenen te dik zijn. Maar ook hebben moeders die hun kinderen borstvoeding geven, minder kans op borstkanker. SDG 4 gaat over onderwijs. Borstvoeding is de beste garantie voor optimale hersenontwikkeling en daarom voor betere schoolresultaten later. SDG 12 gaat over duurzame consumptie. Moedermelk heeft geen industrie nodig voor de productie en wordt gemaakt en geconsumeerd met een minimale ecologische voetafdruk. Oftewel, draagt bij aan een gezondere planeet voor onze kinderen wanneer zij groter zijn.
Borstvoeding in Suriname is een van de meest uitdagende gebieden als het gaat om de gezondheid van moeder en kind, meent Vlag. Suriname is nog steeds gerangschikt in de laagste groep van landen met slechts 3% van kinderen die uitsluitend borstvoeding krijgen in de eerste 6 maanden van het leven. Om meer borstvoeding te bevorderen is er ondersteuning en zijn er aanpassingen vanuit de omgeving nodig. Suriname is echter op de goede weg. Minister Patrick Pengel van Volksgezondheid deelde zijn persoonlijke ervaringen en tips met overige vaders. Pengel zegt dat het thema stemt tot nadenken. Het ministerie zal samen met de Nationale Assemblée moeten werken aan betere wet- en regelgeving samen met het bedrijfsleven. Er moeten mogelijkheden worden gecreëerd voor moeders om hun kind te kunnen borstvoeden. Dus wij moeten ervoor zorgen dat de faciliteiten er komen, dat ouders hun kinderen kunnen voeden op de werkplek. Of de gelegenheid krijgen om hun kind te kunnen gaan voeden. Of vaders die een actieve participerende rol moeten vervullen door inderdaad voorgekolfde melk te kunnen voeden aan hun kind. Zodat er een goede partnership ontstaat, ook in het gezin. En dat is het tweede voorbeeld uit mijn eigen ervaring dat ik met jullie wil delen. De rol van de vader is niet alleen maar daar om later te straffen, of zoals de moeders het vaak gebruiken, wacht maar totdat je vader thuis komt. Maar de actieve participatie in de band in het gezin is ook de moeder te ondersteunen met de mogelijkheid om borstvoeding te kunnen geven. Het verder stimuleren en helpen van de moeder. Ik moest voor het werk weg en ik kreeg een lijstje mee van 5 zaken. Maar 3 van die dingen hadden te maken met borstvoeding. Ik moest zoogcompressen meenemen. Ik moest een zalfje meenemen. En het moest een speciale zalf zijn in een paarse doos. En ik ben in 3 winkels gegaan in Amsterdam om dat ding te zoeken. En bij de 3e winkel had ik geluk. Maar ik zou en moest ermee terugkomen. Want ik had zoiets van, dat is het minimale wat ik kan doen om een vrouw te helpen om die borstvoeding te kunnen continueren. Minister Pengel heeft een oproep voor vaders om zoveel als mogelijk hun vrouwen te ondersteunen bij het geven van borstvoeding, omdat ze later de voordelen daarvan ook zullen plukken. Gedurende de rest van de week worden er diverse activiteiten georganiseerd door de STIBOSU, dat is de Stichting Borstvoeding Suriname, om vrouwen te stimuleren tot het geven van meer borstvoeding.